Goejoen en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is van Corlienke de Jong. Ze is fractievoorzitter van de FNP in Provinciale Staten. We zullen het hebben over het debat over het Veengrijdengebied. Het plan voor het Veengrijdengebied had het verleden weekend net helle in de steden. Nevens het plan moet het groenwetterpeil in grote delen van Friesland omheeggebracht worden om zo de grijdenvogels te helpen. De grote partijen in het college binnen het Sjen. Maar waar staat het collegepartij FNP in dit verhaal? Zij binnen ommers ook voorstanders van biodiversiteit. Corlienke de Jong, fractievoorzitter van de FNP in de Staten, welkom. Dankjewel. Hij en Waas je net een ook grote kans mist, een historische kans om aanpak van het Veengrijdengebied te doen? Mooie vraag. Ik kan voort even naar de inleiding refereren. Want daar wordt eigenlijk een beetje de suggestie wekt dat wij de tjen winnen. Maar ja, de FNP heeft altijd voor vernatting van het Veengrijdengebied. Stem oors als de oppositiepartijen. Staat die dat plan wat hier ik bij mij luidt, dit plan van de oppositie, ben je hem dan net in meegaan? Nou, daar wil ik wel even wat voor zeggen. Want op het moment dat de 6 partijen maar het uitstel kwamen, hebben wij voortgezegd, goh, wat een geweldig plan. En daar willen we graag in meegaan als FNP. Maar er zijn een paar cruciale zaken die we mooi vinden. En dat hebben we toen ik in een amendement zetten. Wat zou het mooi wezen als we terroristen willen kennen. Ja, maar dan komt dus maar een wijzigingsvoorstel dat dit plan feitelijk wat onderuit haalt. Nou, dat ben ik Zo zegt de oppositie het wel. Ja, zo zegt spietig genoeg de oppositie het wel. En waarom wie het net zo net wij denken als FNP dat er maar wat heel wichtig is en wat we altijd zijn hebben en wat we excessen bloeien is dat het van onderen op moet. Je moet het mooi de gemeenschap van, mooi de boeren, die moeten er wennen, werken en leren kennen. En dit lijkt er bovenop, het weer top-down. En daar kunnen wij net in meegaan. Ja, top-down, ik onderhoor dat boeren van hun groen verlast worden op het moment dat ze net mee willen, weer ze uitkracht worden. Nou binnen heel veel mensen die zeggen van, het ken net van onderop, want dan gebeurt er maar die boeren niet. Zelfs Ultje Haspri, maar het voorzitter van de FNP, zei het ook. Mooi voorbeeld, dat je zegt van het ken net, het moet opleiden worden. Maar zodat je misschien wel weet, ben er op dit stuit een soort pilots, waar hele mooie resultaten al te zien binnen. En wij hebben gezegd, en dat weer een tweede punt, jongens, neem nou die pilots mee in het hele plan. Wat ik nog wel even zeggen wil, is, wat wij ook zo spietig vonden, is dat het net financieel onderbouwd weer. Er waren een aantal zaken, als we nog met z'n allen en het amendement oornom heen. Dan hier die Veengrijden wel die stip op een horizon zetten. En dat vind ik tegen spietig. Dat had ik net verwacht, eerlijk zijn. Ja, dan zou de oppositie nou weer eens even over die plan praten. Want dit verhaal zit ik er binnen al je dealprojecten en het is enorm versnipperen. Ja. Er moet nou eens een integraal plan komen voor de oplossing van de problemen die hierin geschetst worden. Die problemen die onderkennen je hem. Is dan net volhandig om dan inderdaad maar in integraal plan te komen? Ja, wist, ben wij tot hartstikke maar dat lijkt er op tafel. Dat lijkt er op tafel, maar en dan kan ik weer even naar de FNP waarom. Wat de FNP heel wichtig vindt, is dat het van onderop mooi de stakeholders, zoals ze dat zo mooi nemen, de boeren, opbouwt, de boeren, het waterschip. Want wij hebben altijd voor het wietermaatje van de Veengrijden. Dus eigenlijk paste dit plan prachtig op uw programma, uw FNP-programma, uw zijn, dat het van onderop. En wat ik heel wichtig is, wat de FNP is, dat is het onteigening van het land. Je moet het maalkort van, want ons bereikt niks. De boeren moeten hierin meegaan. Is het net tijd om dat boeren, daar zit altijd geld bij. De banken erachter, de zuivelsector, machtig. Als je maar praten wil met de boeren, die zullen toch altijd hun eigen belang voorop hebben. Die zullen net uit vrije wil, zeg maar, natuurlijk inclusief, borking in. Maar we worden matje als oerheid dan net sturend wezen. Nou, is het net te makkelijk om te zeggen van we moeten praten ervan? Ik ben bang dat jou op een hele boze boeren aan de telefoon krijgt. Wat is er mis mee? Er is niks mis mee. Het gaat er net alleen nog om de boeren. Het gaat toch ook om de natuur, graaien, vogels, etc. De belangen van de boeren is binnen maar een paar belangen. Dat is weer, maar wat ik krijg, en daar ging ik weer om, wat de FNP vindt, is dat we het mogelijk worden met de boeren, met het waterschip en met de mensen die in dat gebied. Nou, en ik ben bang dat we vervolgen in de hellingen. Er binnen een heel soort al prachtige initiatieven. We hebben van het weekend al lezen kennen wat er, dat is dan net een Veengrijden, maar wat er boven in Friesland gebeurt. En in de Veengrijden zelfs ik de boeten, de skriers rond het debat al een heel soort. Maar goed, het gaat nou om het Veengrijdengebied. Ja. Het is eigenlijk 4 van 12, maar misschien wel 4 goed 12, toch het verdroegje van het veen, omdat het wetterpeil te leeg is. Ja. CO2 uitstoot, 2 miljoen auto's. Ja, het totale Veengrijdengebied in Nederland stiert CO2 van 2 miljoen auto's uit. Er moet wat gebeuren. Dan is het tijd van praten toch voorbij. Dan moet je als oerheid zeggen, daar ben je hem voor.
we ondernemen nou actie en dat er dan zo'n plan van de oppositie luidt, dan kom je toch tot een besluit op zo'n waasje. Ja, het dan gebeurt er niks. Daar heb je ook gelijk in. Ik hier verwachten dat het plan van de 6 oppositiepartijen, waar trouwens ik net iedereen helemaal oreens vind, begoed dat terzijde. Ik verwachten dat dit plan, met uw amendement, waar inderdaad een financiële onderbouwing bij zit, dat misschien al willen we de Verenigde redden. Dat willen wij, dat willen de collegepartijen, dat willen de oppositiepartijen. Dus ik hier dit net verwachten dat men daar samen reageren, zodat men het plan waarom loeken zou. En dat we nou tot juli wachten moeten. Maar dan komt het college, neemt zoals dit plan lokkig mooi. Maar er staan nog eens prachtige punten in, wat het FNP-programma haast offline worden kan. Uit zijn die peerpunten die de krek neemt. Ik zeg waar zie het verslag van het debat over de Verenigde en dit plan dat er iets in waard. Ik dacht op een gegeven moment, ik kom me net helemaal in de contract dat dit een beetje het failliet van de Friese politiek is. Je wordt het dus nooit meer met eens en er gebeurt dus vervolgens helemaal niks. Want als je maar hamering bleef op draagvlak, al hoe belangrijk het is, maar de urgentie liet het volgens mij wel ontgaan dat er nou toch echt wat gebeuren moet. Zag je hem die urgentie wel? Zelfs. Ik bedoel, nergens net om. Ik ben een fietser. Ik fiets door de Friese Graai. Dat ben hier grote biljetleggers. Vanzelf zullen we de urgentie. Er moet wat verhoren. En daarom had het mij aan vernuiveren dat wij er was die dat uw amendement net meegenomen was. Dat dus de 6 partijen er net in gaan wonen. We hebben zijn 2030. We hebben eigenlijk het luid er haast oplezen. Als je dan als advocaat van de duivel spreekt, kan je zeggen van nou, college eenheid ont maart 2019, is dat voor de FNP belangrijker dan te gaan van het Veengrijdengebied en de aanpak? Maar is dat juk van het college, hing het dat net te bot op FNP? Ik kan me net van de indruk ontlokken dat je in oppositie zit en dat je hem voorstemt. De FNP het altijd voor de behoud van de Veengrijden West. Altijd. Het staat in ons programma, het nooit oors West. Het wetterpaal moet omheen, hebben ik altijd zijn. Maar we hebben ik altijd zijn, dit mooi maalkoord van onderen op. En dit wordt op lijn. En dat ken het. Je moet de boeren die mooie meenemen. Die moeten er wenje kennen, libje kennen. En als het wetterpaal, er weer een alternatief stik. Die zei bij dat moet safval omheen dat je daar net een bordje kent. Het wordt natuurlijk opleiden op het moment dat je er net uitkomt. Als er boeren binnen die vrijwillig zeggen van we gaan mooi werken, we willen inderdaad die biodiversiteit, waarom krijg je biologisch werken, et cetera, dan hoe je dit op te lezen. Het is hartstikke wichtig dat de biodiversiteit waarom komt er bij wat helemaal is natuur-inclusieve landbouw, er bij wat al die roedingen. Ja, zo praat je dat zie je niet terug. Nee, dat ben ik net mooi eens, maar er waren al een prachtig soort initiatieven. En wat versnipperen initiatieven. Maar als er een nieuwe wenwijk gebouwd wordt, of er moet een nieuwe dik online worden, dan wordt een boer uitgekocht. Zij gaat het toch altijd? En dit is misschien nog wel urgenter als een nieuwe wenwijk of een nieuwe sneldik. In het gebied, de Veengrijden, waar we het over hebben, daar wordt het gebied van maken. Prachtig plan, prachtig initiatief. Maal praten. Er zal geld bij moeten in bepaalde gevallen. Dat zal natuurlijk ik net oorskennen. Dat er wat barren moeten bij wat er is. En het initiatiefuitstel liep het heel soort op wat de FNP wil. Maar we willen het van onderop. En dat blijf ik op hammeren. Want je kent geen twang. Je kan het oplezen. Maar net het resultaat is dat er dus eigenlijk helemaal niks gebeurt nou. Hoe gaat het nou verder eigenlijk dan? Hoe het nou verder gaat, dat is als volgt. Het college komt met een aantal uitstellen. Ik meer de 3 of 4. Dit stuk van de oppositiepartijen wordt meegenomen. Er komt een financiële onderbouwing. Een MKBA komt eronder te lezen. En dan krijgen we het in juli opnieuw ter stemming. En dan kunnen we zeggen van, welk stuk past er nou het beste bij. Want het college, er is hoe nemen we dat? Heb ik een stuk schreeuwend. En het komt, ik haast in. Het verschilt, het ontrent elkaar haast niks. Daarom spiert het me zo dat het toch waarom lutsten is. Want we hier komen kennen. Het amendement, wie misschien wel het jekje, het brechtje tussen de oppositiepartijen en de coalitiepartijen. Dat amendement, dan hier verder kennen. Maar dat wie dus geen bregen? Nee, schijnbaar net. Nee. En dat heeft mij weer vernuiveren, ja. Nou, een soort zaken die dan hadden binnen Graaiden volgens mij weer waarom skiërs en liepen hebben het weekend. Het is een drama. Ja, het is een drama. Dus wat dat omlaat is er actie nodig. Wordt dit de inzet van de verkiezingen, denk je, dit onderwerp? In maart, Hakemier? En zal de FNP dat toch toch schijnen? Wij hebben als FNP is altijd van het landschap druk maken, het helemaal de gouden aaien. En daar zullen wij dus altijd, als het nog verkiezingstijd is of net, we zullen dus altijd druk maken. En ik ken misschien wel even, Jane Goodall stond vanmorgen in de kranten, die hier dan hoe de vrouw, hoe het rijden van avond, dat kerst ik.
op Friesland zetten. Wij hebben de provincie, wij hebben te lien van uw baan. Voor uw baan en wij moeten erop passen. Maar de politiek komt er voorlopig nog net uit, heb ik wel in de gaten. Het wetterpeil maat heger. Het wetterpeil maat de vraag is zonder mis heger. En dat bad ik. En we doen normaal akkoord. En ik verwacht zie dat we er in juli vol uitkomen en dat het werkelijk wat verloren gaat. We zullen al wat dat bad. Laten we even zien hoe dus cartoonist Gerco van Beek zucht naar Carlienke de Jong, de FNP en de problematiek in het Veengraidegebied. Politiek moeras net het peil rap daalt. Ja. Carlienke de Jong, tegen dank van je komst naar het politbureau. Ja. En we willen zelf ook geen op voor een nieuwe periode als fractievoorzitter uit het Union luidt dat je ik beschikbaar blijf voor het politbureau. Dat is ik daar. Oké, dank u wel. Ja, bedankt. En dan zag je deze aflevering van het politbureau. We zijn de Nijwieke man die vanzelfs gewoon weer. Bedankt voor het zien. Nog een hele mooie jongen.